Wat een prachtige dag, joh. Er zijn er flink bij. Ja, en het begon van de morgen nog maar wat meer bewolking, maar het zou staren gewoon meer en meer blauw worden. De lucht zou skin worden, de zinnen erbij. En dan heb je gewoon een noffelijke dag, maar een noffelijke temperatuur. En dan heb je weer eens even het gevoel, wie is het maaitijd. En dan kan de winterkleding weer uit. En dan kan de jas uit en dan kan je boeten wezen. Wel, morgen wordt het nog warmer. Joen en vannacht, daar begin ik bij. Joen en vannacht een vrij heldere nacht. Een temperatuur dat trok tussen de 5 en de 8 graden. En er is gewoon eens op een mistbank of het dampbaar. De wind is er haast net, die komt uit terug tussen zuid-eerst en noord-eerst. En die is zwak of matig. Dan morgen dan hebben wij het betere waar van Nederland. We hebben allereerst de meeste zinnen. We hebben droog waar, maar we hebben een prima temperatuur. 18 of 19 graden. Haast die temperatuur van 20. En die zou erop plakken ik dan wel niet zitten kennen. De wind komt morgen wat meer uit het noord-eersten. En die helpt, of die wordt staan gewoon wat sterker. Let erop het matig, want vrij krachtig, geeft jou rond 5. Dan terug naar de joentijd en de nacht komt er nog meer bewolking, misschien al een beetje rein. En dan terug naar het vooruitzicht. Maandje en tonsje, 2 dagen met bewolking, met even rein, lichte rein, met een buiken, met droge perioden en zijn 15 of 16 graden. En dan is het weer koel. En het koele waar heb ik op vrede, maar dan hebben we wel een droge dag met de zinnen erbij. En de wind uit het noorden en noordwesten verklaren tegelijkertijd weer wat legere temperatuur. Ik op vrede tussen 15 en 16 graden. Voor de boeren. Je wordt weer droog, morgen is het droog en vrijdag een droge dag. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.